oudjes met Scotanus. En wanneer ben je binnen? 3 december 1930. Ik ben Jannie Bielsma Scotanus en ik ben geboren op 3 december 1930. Dezelfde dag. Ja, dezelfde dag. En in Staveren. En ben je hem ook nog in eier? Ja. 90 hier. Ja, ze wisten het net. Hun ouders net, nee. Mijn zus is de eerste en ik kwam erachterna. Maar ja, ze gingen alleen een wiegje toen ook. En toen moest er alleen de kansje komen. En dan ben wij te geren, want we gewoon een grote binnenwijn, dit is met mij. Liek je hem qua alles op elkaar of net? Nou, wel een soort, ja. Ja, ze konden nu vroeger ik net uit elkaar. We hebben op school ook altijd gelijk in een klein, ja. Ja, dan kocht ik toen later nog was een nieuwe jasje. Hè. Dan kwam zij, die zei thuis aan mijn jas en toen kwam ik later hier dezelfde jas aan. Ja. Jas. Ja. Ja, je vond eigenlijk alles wel mooi, wat heel mooi vond, vandoor ik mooi. Ja. Op dezelfde dag werden we getrouwd. In Staveren, In Staveren. zo'n 20 februari 1952. En toen ben ik in Staveren blond. Mijn man weer in Staverse. En later ben we maar de Staverse vishandel, die stiert er nog in Staveren. Daar ben wij begonnen in 73. Tot 89. En toen in 98 is mijn man al overleden. Dat ik ben al heel schoft alleen, ja. In Workum gewoon. En wij hadden een viswinkel hier starten in Workum. Bij Bielsmans Vishandel. Die is er nog. En nou, er is zo'n nou in. Want die man die op 53-jarige leeftijd verlam in het ziekenhuis. Dus toen kon er niks meer. Dat had er wel helemaal thuis geweest, ja. Dat het 74 jaar in de worden. Sinds 2 jaar zit ik hier dus in hetzelfde gebouw als mijn zuster. Ja, en hoe is dat? Oh, ja, mooi, goed. Ja, Ja? Goeie. Ja. ik breng de louter kranten. Maar even bij haar. Toch je hem een plot hebben te geren? Nou, bij me gewoon te spullen. Te spullen. En koffie drinken soms. Ja. Te spullen? Ja, dan doen we even Wat is een... dat? Met een cup. Meestal de medisch en wanneer de medisch. Ja, dan komt ze hier en snijdt de medisch wel. Als wij beide net bezoek hebben. Nou, ik hoop dat je nog een mooie jiddy hebt, ondanks de corona. Ja, ik hoop dat het oren hier wat meer buiten komen. Ja. Misschien kan het horen hier het feest Ja. vieren. Ja.